zijn nog wacht voor de tuinen. Dole erop hoor, ja. Dus daar. Camera een uurtje op naar de zim, 2 uurtje. Alsal, dik alsal wezen. Her is schon naar de camera. Hallo, en nog dus 2 uurtje op de camera, hallo. Hallo. Hallo, dokio. Hallo, Jose. Hallo. Camera, Theo. Alsal. Wacht, zo camera. Oi, tá doente, tu hal dobro. Tá problema hoje. Nós que ganhamos algo, já